Dit was een Duitse overwinning. En een hele goede overwinning. En het was, moest je lang wachten vandaag, maar ja, gelukkig valt hij dan nog in de slotfase inderdaad met een Duitse spits die hem dan maakt. Dus heel blij mee. Ja, ik denk dat we over de wedstrijd dat we het niet al te veel meer moeten hebben. Het zijn gewoon 3 punten. Na 4 gelijke spelen is dat ook wel eens lekker om weer een keer te winnen, toch? Ja, dat is altijd lekker, maar ik ben totaal niet met je eens dat we het niet over de wedstrijd moeten hebben. Want op een kwartier, 20 minuten na van de tweede helft vind ik dat we een hele goede wedstrijd hebben gespeeld. Maar het was wel de wedstrijd van het net niet steeds. En dan op het eind lukt het wel, gelukkig. Want jullie verdienden natuurlijk ook gewoon om te winnen. Omdat jullie de enige ploeg waren die überhaupt zin hadden om te voetballen vandaag. Ja, dan zeg je het al. En dan weet je hoe moeilijk het wordt. Als je jezelf niet heel vroeg beloont en scoort. Want dan, wat je Sinet zegt, dan krijg je denk ik een hele andere wedstrijd. Een makkelijke wedstrijd. Dan moet Sparta in één keer komen. En je zag het al na de 1-0 in de 85e minuut. Dat we daarna direct 2-3 countermogelijkheden krijgen. En die hebben natuurlijk de hele wedstrijd niet gehad. Omdat zij bijna op de eigen 16 staan te verdedigen. En kijk, ik vind dat wij de eerste helft heel goed gespeeld hebben. Op de laatste 20 meter vaak na. Hè. Maar dat is dan ook het allermoeilijkste. Omdat ze daar met 8 man rond de 16 in de 16 staan. En dat we jammer dat je daar al niet eerder beloont. Ik zag net een statistiek. Jij bent de man met de meeste balbehandelingen deze wedstrijd geweest. Dus ik denk dat dat ook wel lekker is dat je echt heel erg in die wedstrijd hebt gezeten vandaag. Je was op een gegeven moment overal, voorin, achterin, op middenveld. Ja, nou ja, ik kruip natuurlijk veel met spelervattingen. En die hebben denk ik heel veel gehad. Heel veel corners, vrije trappen. Ja, op een gegeven moment ga je ook steeds meer inschuiven. Want je wil ook winnen. En dan worden toch de ruimtes ook groter. Het is gewoon zo'n wedstrijd, weet je. Kijk, ik snap heel goed dat het publiek heel lang geduld moest opbrengen. En natuurlijk heb je geen geweldige mooie wedstrijd gezien. Maar een zo goed georganiseerd Sparta, dat is dan zo moeilijk om te doorbreken, zeg maar. En hoe langer die golden eye blijven, ja, hoe meer je in deze fase waar we ook zitten het geloof gaan dreigt te verliezen. En dat vind ik dat we dat juist toch heel goed gedaan hebben. Heel gedisciplineerd hebben blijven spelen op 20 minuten van de eerste tweede helft na. En inderdaad, dan moet je van achteruit moet je natuurlijk bij je faciliterend, zeg maar, moet je proberen snel openingen te maken, snel je middenvelders aan het werk te zetten. Soms wat eerder diep te spelen en dan krijg je inderdaad veel balcontacten. Zaterdag mogen jullie het publiek weer gaan vermaken? Nou ja, ik denk als je nu al daar naartoe kijkt dat een geweldig mooie wedstrijd gaat worden. Omdat PEC Zwolle natuurlijk net zo aanvallend speelt als wij. En dan krijg je een open wedstrijd met kansen over en weer. En dan hopen we natuurlijk weer 3 punten bij te schrijven. Want dan komen we ook heel dicht in de buurt weer van die bovenste plekken waar we graag om mee willen doen. Ja, en nog steeds niet verloren dit jaar natuurlijk. Kijk, dat is ook een mooie constatering. En zo kan je het ook bekijken, ja.